Welkom allemaal. Hoort iedereen mij? Of moet ik nog een beetje zo? Nou, welkom Jules. Dankjewel, goedemiddag iedereen. We hebben de afgelopen dagen, mijn team heeft hard gewerkt om hotels, bustransfers, hoe werkt het allemaal, tickets. En daarover wil ik ook zo aan Gilbert het woord geven. Hoe kan je matchtickets bestellen. En voordat we met de hele presentatie beginnen, het is een aardig wat presentatie en aardig data, dus nog presentatie, die kunnen jullie ook straks een beetje werken. Hè? Ja. En u op het scherm ziet, dat wordt het toestel die hier gaat komen. En hopelijk komt die 10 juli hier. En vanaf hier gaan wij de operatie starten. 11 juni wordt de eerste vlucht naar Houston. En deze logos hebben we vanochtend nog gekregen van jou. En vanmiddag allemaal getekend. En wij gaan natuurlijk een officiële moment doen in Nederland met het team. En ook aan jullie laten zien hoe het in het echt is straks. Even kijken hoe het zo is dat. Nou, iedereen weet, heel de wereld weet dat nu Curaçao door is naar de WK. Dat is natuurlijk groot nieuws. En ik heb het gevoel dat bijna heel Curaçao naar Amerika wilt, naar de 3 wedstrijden wilt naar kijken. En ik begrijp dat ook. En waarom iedereen daarheen wil. Maar ja, ik heb samen met mijn team hebben gekeken wat kunnen we doen maximum. We kunnen 13 keer vliegen. De afstanden zijn echt ver. In Houston is 5 uur vliegen. Kansas City is 6 uur vliegen. Philadelphia is 4,5 uur vliegen. Wij moeten even we vliegen heen naar Houston, daarna komen we leeg terug. En de volgende passagiers gaan we weer heen. Dus gaan we dus 5 keer heen, vliegen we. En 5 keer ook leeg terug. En dan gaan we 5 keer leeg heen en 5 keer vol terug. Het wordt een hele operatie wordt het. En we hebben natuurlijk een mazzel en geluk dat we deze MAX 9 hier kunnen halen. Het is een heel zuinig toestel, operationeel is dat gebruikt het minder dan zo'n privéjet en daardoor kunnen we goede prijzen maken. Maar ja, het blijft Amerika natuurlijk. Die hotelprijzen daar, ten eerste, niemand wil meer dan 25 kamers geven, die hotels, want ze willen allemaal los verkopen, de kamers. Nou, we hebben nu ongeveer aardige hotels bereid gevonden om 25 kamers te geven aan ons. Waarom 25 kamers? Een bus is namelijk 55 personen, dus 25 kamers is een bus. En want een transfer doen, dus, hoe zit het pakket in? Dus vlucht, transfer, en hotel, dat zit erin. En dat gezegd hebbende, dus als je dan kijkt hoeveel hotelcontracten hebben we nodig, dat is 60 hotelcontracten hebben we nodig. Dus, hoeveel bustransfers hebben we nodig? 90 bustransfers hebben we nodig. Dus, en bijvoorbeeld, een van de grootste issues is, vindt die bussen, maar Amerika is niet een pakketland, wat wij in Europa wel hebben. Dus 21 bussen vinden is gewoon heel moeilijk. De wedstrijd 14 juni is om 12 uur. En wij willen vanuit de fanzone, die krijgen we ook zo, want straks in de presentatie kunnen we allemaal zien, vanuit de fanzone al om 10 uur vertrekken met de Blue Wave Mars naar het stadion. En dus ja, dan moet je dus met 21 bussen vanuit de hotels naar de fanzone.
Dus maar dat is gewoon niet te doen in Amerika. Niemand wil 21 bussen geven. We kunnen wel gewoon transfersbussen, weet je, per vliegtuig 3 of 4 bussen, dat is geen probleem, maar 21 bussen is echt moeilijk. Maar dit zijn de uitdagingen die we hadden afgelopen jaar. Dus nu heb ik gezegd, weet je, wat kunnen we wel doen? We kunnen vliegen, we kunnen een busbedrijf vinden die onze passagiers naar het hotel kunnen brengen en we kunnen ze van het hotel halen en weer naar de airport, hopelijk met winst op Duitsland. En dan terug een vlucht naar Curaçao. En we hebben hem zo gedaan dat het betaalbaar wordt voor iedereen. En hoe de prijzen liggen rond de 2699 gulden. En flight only is 899 naar Houston. Dus daar zit luchthavenbelasting allemaal inbegrepen. En, sorry? $8,99 is dat, sorry. 1499 gulden. Goed als je er bent. Even naar de volgende. Er zit heel veel data, geef ik het. De eerste wedstrijd. Wat gaat er allemaal gebeuren? Wij vliegen naar 3 steden. Ik ga toch een bril nemen. Hey, welkom. Even mijn water weer. Ik ga het. Dus er zijn 3 wedstrijden. 14 juni in Houston, 20 juni in Kansas City en 25 juni in Philadelphia. We gaan ook vliegen. Dus wij gaan 5 keer vliegen naar Houston, 4 keer naar Kansas City en 4 keer naar Philadelphia. Hier staat een beetje al die teksten. We gaan met onze 747-900 vliegen. Dan gaan we voorzien van Blue Wave Look. De trips worden eigenlijk van de 13 trips zijn er 12 3 nachten en eentje 6 nachten. En dat is die extra de 5 nachten van Houston. Dan ga je voor 6 nachten daarheen. Vliegtickets zijn met of zonder verblijf te verkopen. Dus wat we wel zien, online kan het goedkoper zijn dan onze inkoop. Sommige hoteliers die willen niet aan touroperators leveren aan ons. Dus sommige mensen kunnen gewoon alleen seat-only, dus alleen ticket-only bij ons kopen. En zij kunnen ook nog steeds bij ons matchtickets bestellen, die wij dan doorgeven aan FFK. In iedere stad gaan we fanzone doen. Dus 13 juni en 14 juni, dus de 1 dag voor de wedstrijd en de wedstrijddag is een fanzone. Waarom ook de wedstrijddag is heel belangrijk voor de fanzone. Ten eerste voor de Blue Mars te doen. Dan is er toevallig op dezelfde dag een Nederlandse wedstrijd. Dat is 2 keer 3 uur later dan de Curaçaose wedstrijd en 1 keer 3 uur eerder dan de Curaçaose wedstrijd. Dat is de laatste wedstrijd. Dus je kan straks in de fanzone, Blue Wave fanzone, ook de Nederlandse wedstrijd kijken. Zoals je op het scherm ziet, dat is de volgende stad, daarin dit soort fanzone, zou je het scherm zien. In alle 3 de steden komt er dus een fanzone. Dus ik heb gezegd, het mag maximum 1 mijl zijn van het stadion. Dus dan, we moeten ook kunnen lopen. Is voor iedereen open, dus ook Amerikanen kunnen meelopen. Of, ik weet niet of Duitsers mee mogen. Ook. Eentje dan. Alleen Caroline. Mevrouw Hertel. Maar ja, we hebben daarom is ook een fanzone, dat is ook een verzoek vanuit FFK, maar de fanzone wordt gewoon de Curaçao fanzone. Dus wij gaan dat ook niet zelf organiseren. We hebben een partij gevonden en dat gaat CTB, FFK en Airport Holding en wij helpen er ook achter de schermen, maar er komt een heel mooie fanzone.
En ik ga al die tekst niet lezen, dat staat erop. Dan speeldagen en fanzones. Dus mijn scherm is wel heel klein. Caroline hier. Volgens mij staat dat beter. De fanzone 13 juni gaat om 4 uur open. Waarom? Het is namelijk heel warm. Overdag daar. We praten over 43 graden. Dus om 4 uur mogelijk is het koelt het een beetje af. En daarna, s'avonds, is daar een feest. En we hopen dat we heel veel Curaçaose zangers, artiesten daar zullen zijn. En dat we een lekker feest kunnen hebben. En 14e om 9 uur gaat het open. En om 10e de Blue Wave om naar het stadion te doen. En dan na de wedstrijd, hopelijk zijn we met heel veel blije gezichten gaan we teruglopen. En dan de wedstrijd Nederland-Japan gaan kijken, die dus om 3 uur gaat starten. En het is wel een beetje heet daar, dan moeten we nog veel bier drinken, denk ik, om die hitte te staan. Datzelfde geldt voor de fanzone van Kansas City, open 9 uur lokaal, 19 juni. Kansas City is niet zo warm trouwens, ik dacht dat het ook heel warm was. Het is wel heel lang vliegen, maar de temperaturen maximum 29 graden staat er voor de maand juni. Het is koeler dan Houston. 20 juni in de Lito, daar gaan we de Nederlandse wedstrijd kijken. Die tegenstander van Nederland is nog niet bekend. Om 12 uur. En wij gaan dan om 5 uur naar de stadion lopen. En 7 uur begint de wedstrijd Ecuador-Curaçao. Gaan we winnen of niet? Ecuador wordt een goede wedstrijd. Het is een goed ploeg. Een goede ploeg, hè? Ja, ze zijn tweede geëindigd achter Argentinië in de Commonwealth. Dus dat is een goed ploeg. Toch, Lieve? Dan fanzone Philadelphia, Ciudadito, 24 juni, 25 juni. En daar doen we weer de Blue Wave wolken om 2 uur. En om 7 uur gaan we naar de wedstrijd Nederland-Tunesië kijken. En dus niks is verplicht, hè? Dus het is gewoon wat wij organiseren. De WK-kaartjes. Alleen FFK is door FIFA officieel gerechtigd om toegangskaarten te verkopen. En je kan natuurlijk op de website van FIFA ook bestellen. Hierover kom ik straks nog uitgebreider over de WK-kaarten. Ik ga weer even terug naar dit zijn de vluchttijden. Die 5 vluchten naar Houston vliegen 11 juni naar Houston en om 8 uur 's ochtends en die vlucht komt 17 uur terug. Dit is dan 6 nachten. Dan hebben we daarna 12 juni, die ook vertrekken om 6 uur vanuit hier en daar weer 6 uur. Hier staat een beetje op, jullie krijgen dit allemaal. Dus 5 vluchten totaal. Dan de seating op het stadion, dit is wel een belangrijke. De FFK krijgt alleen achter het doel. Dus dat oranje, groen en geel. Dat stukje, daar krijgt FFK tickets met een maximum van 1050 of 1080 zoiets. Hè? Ja. Ja. En de prijzen, ik vind het best wel duur. Hè? Dus die oranje vak $500 en dat donkergroen is $400 en lichtgroene vakken zijn $180. En ik ben niet in deze stadion geweest, hoe dat eruit ziet, weet ik niet. Ik zou zeggen, achter het doel heb je niet zo'n goede uitzicht, boven weer beter. Maar dit zijn de prijzen die FIFA bepaalt. En ja, maar dat voor mij goedkoper moeten zijn eigenlijk, vind ik. Want in Qatar overal was het beginwedstrijden €60, €80 en hier begint ze met $180. Dan
Kansas City, dit zijn de vertrektijden. Dan hier hebben we 4 vluchten. En ieder Metel stadion, oranje achter het doel. Zie je daar die 3 kleuren. En de prijzen zijn hier hetzelfde als Houston. En dan Philadelphia, 4 vluchten. Philadelphia is korter vliegen, gelukkig nog steeds 4,5 uur. Maar Kansas City was 6 uur vliegen. En dan de stadion van Philadelphia kan je ook zien. En die is wel ietsje goedkoop. $140, $380 en $450 de kaars. Altijd achter het doel voor de supporters. Maar je kan ook natuurlijk via de app van FIFA ook kaartjes kopen. Dan zit je dus ergens anders, niet achter het doel. Alle pakketten zoals je hier ziet. Er is zoveel aanvraag naar ons. Dus we hebben de Dome afgehuurd. De Dome bij de airport. En we hebben daar met 20 collega's gaan we daar aanstaande woensdag gaan wij proberen zoveel mogelijk mensen te kunnen helpen. En dat wordt dan onze verkoopdag. Daarvoor verkopen we het niet. Maar wat we ook zien, er is heel veel aanvraag voor de eerste wedstrijd tegen Duitsland. De tweede en derde wedstrijden is de animo iets minder dan de eerste wedstrijd. Ja, ik denk dat er is veel vraag naar dan. Met hier totaal een kleine 3000 mensen kunnen we meenemen. En daarna gaan we kijken als er echt alles volkomt, wat gaan we mee doen. Ik weet het even niet, maar je weet maar nooit. Misschien zit er wat extra meer in, maar laten we eerst hier naar kijken, zou ik zeggen. En hoe werkt het ticketproces? Ja, ik kan er wel iets over aangeven. We hebben het vorige week ook uitgelegd tijdens de persconferentie. FIFA zet heel veel nadruk dat alle tickets via de fans gaan. Dus dat was ook de melding tijdens de persconferentie, dat fans moeten zich melden bij het portaal van FIFA, wat vorige week open is gegaan. Ik heb begrepen dat de eerste paar uren dat het plat lag natuurlijk wereldwijd zoveel mensen. Dan kan je je tickets reserveren, dan krijg je medio januari te horen hoeveel tickets toegekend wordt. Dat is 1. Elke member krijgt 1050 tickets, dat kan je kopen, dat is wat Abdullah heeft gezegd. En in de laatste fase gaat FIFA kijken, op basis van vraag aan boord, dat je ook zeg maar additionele tickets kan bestellen als member. Maar dat willen ze pas doen nadat ze de fixed tickets fase rond hebben gekregen om te kijken hoeveel tickets verkocht zijn. Dus wij zijn met hun in overleg, want jullie hebben de presentatie gezien, ze hebben ook randvoorwaarden gesteld. Je mag een tag maken, maar die tag mag niet een bedrijf zijn. Het moet gelieerd zijn aan de voetbalorganisatie. Dus je mag een tag voor de vrouwencompetitie, voor de eerste competitie, voor scheidsrechters. En daar kan je een aantal tickets bestellen. Om te voorkomen dat tickets verkocht worden en doorverkocht worden op de zwarte markt. Dat is eigenlijk de hele gedachte achter FIFA. En daarom hebben ze ook verboden dat reisbureaus, vliegtuigmaatschappijen, reizen, hotels en tickets kunnen verkopen. Ze hebben een partnership met Qatar Airways en Qatar is de enige die vliegtickets, verblijf en entree-tickets van de stadions kunnen verkopen. Alle anderen moeten gewoon via de bonden gaan of de fans moeten zelf kopen. Dus we zijn in overleg met FIFA zodra we helderheid hebben over met name de tags die we kunnen maken. En een aantal kaartjes zullen we een persconferentie beleggen om dat ook bekend te maken. Ik denk dat de meeste mensen nu wel aan het aanmelden zijn via het portaal om hun ticket te kunnen bemachtigen. En medio januari wordt het bekend. Dan gaat FIFA bekendmaken hoeveel tickets via het portaal direct aan de fans toegekend worden. En hopelijk voor die tijd, zo snel mogelijk, hebben we ook helderheid hoeveel tickets we via de tags kunnen kopen, los van die 1050. Zoals het nou uitziet, kunnen die zeg maar de fans die hier met Corinne gaan reizen, die moeten ook kijken met Corinne hoe we dat gaan regelen, dat dan die fans die nog geen kaartjes hebben, dat we kunnen voorzien van kaartjes. Dus
Dat is de informatie die we op dit moment hebben. Ik moet zeggen, het is best wel een moeilijk proces met feedback. Ik denk dat jullie ook hebben gezien dat veel landen geprotesteerd hebben over de prijzen. Die prijzen zijn gigantisch hoog. Trump heeft ook aangekondigd dat hij de immigratie voor iedereen die naar Amerika gaat reizen, dat hij social media gegevens gaat vragen, e-mailgegevens gaat vragen. Dus ik weet niet of dat is om mensen af te schrikken of dat ze dat werkelijk gaan doen. Maar het is geen soepel proces zoals andere WK's, laat ik het zo even zeggen. Maar wij zullen samen met Corinne proberen te doen om zoveel fans die kant op te krijgen, want het is goed natuurlijk voor ons ervan. Ja? Ja. Zijn er vragen? Ja, kun je even uitleggen precies bij Capital C hoe het georganiseerd gaat worden? Bij Capital C. Verkoop van verkoop wanneer? reistickets. Oh, ja, de Capital C bedoel de Dome. Ja. Ja, dat heet Capital C. Ja. We hebben daar je hebt een hele programma gemaakt, hè? Heb je die bij je of niet? Nee. Ja, misschien wat. Sascha is onze manager van het reisbureau. Ze heeft Wanneer is het? woensdag gaan we doen, van 11 tot 4 is dat, hè? Ja, 11 tot 4. En we zullen gewoon op basis van iedereen die binnenkomt op volgorde wordt iedereen, we zullen 10... Ze mogen het uit de vorige, alsjeblieft. Die was niet waar. Ja. Ze wilde juist niet, want ze had het make-up vergeten. Oké. Alsjeblieft. Ja. Ja. De bedoeling is... Kan je mij ook zo horen? Ja, maar Neem de microfoon. Ja, oké. zo'n lijntje. Oh ja, dat kan. Ja. Yes. De bedoeling is dus dat we bij de Dome kan iedereen vanaf 11 uur komen. En op volgorde eigenlijk, eigenlijk kunnen alle steden in één keer geboekt worden. Wij zullen de losse vluchten en de pakketten gewoon allemaal gelijk inboeken. Iedereen moet gewoon zijn paspoort meenemen. En we boeken echt alleen maar boekingen in of na. Dus het mag niet op een andere manier. Daarna kunnen de voorkeur door worden gegeven voor de kaartjes. Maar dat is dus nog even afwachten hoe we dat dan later gaan doen. Maar wij zullen van 11 tot 4 daar zitten met ruim 20 agents die iedereen te woord kan staan. En het is wel heel belangrijk dat wij nu van tevoren gaan op onze social media bekendmaken welke pakketten er allemaal zijn, zodat iedereen zoveel mogelijk alle informatie heeft en zoveel mogelijk keuzes alvast kan maken, zodat het heel erg gestructureerd en efficiënt gaat verlopen. Want wij verwachten wel heel veel mensen. En omdat we dus inderdaad eigenlijk met 3000 plekken hebben, willen we natuurlijk ervoor zorgen dat we zo gauw mogelijk iedereen goed te woord hebben gestaan, dat er duidelijk en efficiënt verloopt. Sascha, swipe on. Swipe only. Ja. Geen Ja, cash. geen cash, absoluut niet. Nee. Ja, er is wel een tranquilregeling, dus voor de mensen die heel graag wel, dus we bevestiging willen hebben dat ze mee kunnen, maar nu op dit moment vanwege de dure decembermaand nog niet alles kunnen betalen in één keer, dat is echt niet erg. 35% aanbetalen per persoon van de prijs en de rest mag, pokkel, 6 weken voor vertrek moet alles betaald zijn. En tot 31 januari mogen mensen nog wel kosteloos van de boeking af. Stel voor dat de FIFA kaartjes of dat je, waar iedereen zich voor heeft ingeschreven, dat het niet wordt toegewezen. Of ergens als goedkoper krijgen of zo. Ja, precies. Dus dan mag je nog van je boeking af. En nog vragen? Ja, ik heb een vraag. Zullen jullie ook een event organiseren voor die mensen van Nederland? Dus ook vragen voor vanuit Nederland om die wedstrijd te doen? Lukt het of? Nee, we doen Curaçao first. Ja. Want de vraag is hier zoveel, we gaan niet naar nog een keer Nederlands Curaçao proberen te. Nee. Het is aanstaande woensdag. Daarna mag het nog wel verder verkocht worden, maar ik denk zelf dat we uitverkocht zijn woensdag al in de Dome. Ja. Misschien ben ik ambitieus, maar want we hebben 5 vluchten naar Houston en de rest is op Kansas en op Philadelphia. Maar ik weet dat Houston
meteen verkocht gaat zijn. En dan die andere 2 steden kunnen we, als die niet woensdag uit zijn verkocht, mag dat allemaal nog via het reisbureau. Dat is geen probleem. Kan iemand als gewoon van Houston tot en met de laatste wedstrijd willen blijven? Kan dit gewoon los even verkopen en daar blijven doen? Is dat niet bij ons? Nee. Dus ik kan niet zeggen van ik vlieg 13 juni en dan kom ik 26 juni terug. Nee, je boekt per stad. Oké. Dus je gaat heen en weer Houston, of heen en weer Philadelphia en heen en weer Kansas. Ja. Dus per wedstrijd boek je. per wedstrijd? Het is wel een enorme organisatie met Ja. een enorme inzet. Ik denk dat het ook goed is voor het eiland. En wat vereist het van je logistiek eigenlijk? Om vliegtuigen hier te brengen en naar Amerika te vliegen? Dat vergt natuurlijk heel veel ook weerstand in het bedrijf. Want het is niet makkelijk. Want om Amerika te vliegen heb je ook een aparte licentie nodig om daarheen te kunnen. En daarvoor heb je normaal jaren heb je nodig om dat allemaal in orde te krijgen. Het is heel veel papierwerk. Nou, we hebben 3 airlines. Nou, gelukkig had onze airline die in Malta gevestigd was, die papierwerk allemaal afgemaakt. Dat was toevallig vorig jaar. Daarom kunnen we dit doen, anders zouden we het nooit kunnen doen. En dat is alleen het papierwerkverhaal. En dan moet je de crew hier halen. Daarna, alle crew moet een visum aanvragen. Dus we moeten dus ergens in mei al die visum aanvragen. Dat is ook niet makkelijk in Amerika. En wat ik in Facebook, als je iets lelijks over Trump hebt geschreven, krijg je geen visum, heb ik begrepen. Dus het vergt allemaal tijd. En volgens mij is iedereen heeft een enorm adrenaline, het bedrijf nu, om dit toch te kunnen organiseren. En ja, ik zeg, het gaat gewoon ons lukken, dit. Ga je dit alleen met 1 toestel doen? Dat klopt, met 1 toestel. Als iets verkeerd gaat met dit toestel, Dan, zoiets, wat is de plan B? Dan hebben we een probleem, dan moeten we een nieuwe andere vinden. En we hebben even het is zo'n, ja, dat kan technisch probleem kan je altijd, daar kan je niks aan doen. Maar ik hoop dat we dat niet hebben afgelopen. En als het is, dan moet er meteen reserve komen, reservekist. Ik krijg gewoon een broer heeft die ziek. Hoe is dat gedaan? Blue heeft, deze gaan we in mei gaan we doen, voordat we hier gaan komen. Want je moet natuurlijk hangar inhuren, zodat dat soort dingen, dat gaat. Er was al een plek in mei, dus in mei gaan we dit verven. Iedereen, vandaag ben ik populair. In maand mei gaan we de Liberty doen, ja. Dat is ook op zichzelf iets leuks natuurlijk. En dan gaan we niet alleen een week, dan gaan we het hele jaar mee vliegen. En dan gaan we ook niet afhalen. Namens bekendheid. Ja. En qua de bemanning, dus ze vliegen en dan komen ze terug. Ze blijven Curaçao. Ja, dat komt, heb ik begrepen, iets van. We hebben ook nu 18 Curaçaose bemanningsleden, maar die redden we niet. Zij gaan niet halen om in juni te vliegen. Want dan zijn ze nog niet fit to fly. Maar onze bemanning komt er. We hebben iets van 26 bemanning moeten we hier hebben. En als nu overgeboekt wordt? Aan mij de taak om de overboekingen zo gauw mogelijk bij afleiding te leggen, zodat we een extra vliegtuig krijgen. Nee, maar in principe op is op. Dat is het wel. Daarom wil ik ook eigenlijk dat we in de Dome zo gauw mogelijk goed kunnen communiceren naar iedereen wanneer het limiet bereikt is. En dan daarna leg ik de bal weer terug bij directie. Ja.
Maar goed, we hebben wel 35 vliegtuigen, dus als er wat is, dan halen we sturen nog eentje. Maar we gaan vanuit dat we niks hebben en we vliegen gewoon. Jimmy, even een referentie. Nel compito dell'inizio è stata una confusione, usare in confusione con le carceri, gente urbana in Atayando. Pero é 5.600, 8% que tem de ter com 1.050. É 1.050 na parte de 5.600. Ook in onze área, então nós moeten esse mais que uma persconferência, nós é candidato exato que worden toebedeeld. Dus Zeta quanto? Voor de IKB 5.000 algo menos que 5.600. Então é 1.080, pelo qual federação por compra na FIFA. Dus esse é o que aplicar. Então, banda de sei, tem três opções. Quando a gente pode criar tax groepen, com uma certa afiliada na federação. Dus nós podemos criar tax para o governo, nós podemos criar tax para o governo, que nós podemos criar tax de novo para liar na futebol. Dus nós podemos criar tax, por exemplo, de primeira divisão, ou segunda divisão, ou terceira divisão. Dus esse é o nosso bezig, está papiando com a PAWAC. Como we criar tax, então a economia para a tax a federação está com X antal caixas, que chega a boa capacidade na nossa visa. Depende de quanto ele está. Bom, que compra demasiado caixa, então a caixa não está bem, pessoal, ahorita abre que a caixa não se pode vender. É algo que Correto, exatamente. Pero explica-nos um pouco, pois, está como esse processo aqui? FIFA moet op impressão, lá que tu vai registrar o total. Isso está com. Por isso, vamos fazer o webs. Medio januari dat er laga sabe quanto caixa cada quem está ganha, desculpa do site para cada pessoa, cada fan, quanto caixa não ganha. Federação está ganha alocar 1.050 caixa. Essa é a opção que você tem para comprar, então banda de sei não tem ticket allocation group. Então é três opções. Ok, agora lá vamos ver é taxman na permitir primeira divisão, segunda divisão comprar, que tipo comprar. Que é a base que caixa né? Bom, en andere de solução de FFK? Sim, tu caixa da federação que ganha, dus nós é um tech group, então o FFK tem que inventarizar quanto pedido tem para caixa. Dus, mas de exemplo, nós podemos ver a primeira divisão, que hoje nós precisamos inventarizar de clube ou família de clube quanto caixa necessário. Esse é o nosso número, como nós organização, então nossa candidato, no projeto nós precisamos ter exatamente a promoção total como se diz. Dus ik heb por vendedor of bij FIFA sua plataforma mesmo? Não, tu coisa entre FIFA e federação. Dus federação não paga, o candidato pode indicar, na taxa tem que disponível de portal, então o portal tem que mandar, tu tem que número de pessoas que interessa, tem que personalizar. Bom, por doen er tu custa vai eletronicamente, não é se explica de federação, porque tem que trabalhar em no telefone. Via app que FIFA vai trazer, você tem como se você tem que organizar se doen. Ze vragen hoe laat het begint, 11 uur 7. Zo? Ja. Ja. Dus wij zullen, ik denk, voor einde deze week met een persconferentie komen met de laatste informatie, hoeveel tickets precies gealloceerd zijn. En dan ook, hopelijk hebben we bij de tijd input van FIFA gekregen over de tekst. Wat zijn de spelregels daar precies, zodat we dat ook kunnen communiceren. En dat we dan na januari, als iedereen te horen heeft gekregen van die vierde, je hebt besteld, je hebt alle vier gekregen of niet, dat we dan kunnen inventariseren hoeveel kaartjes we extra moeten kopen bij FIFA, want jullie hebben de prijzen gezien. De prijzen zijn best wel pittig, dus je wil eigenlijk geen kaartjes bestellen die je niet kan verkopen. Want dan blijf je zitten met die kaartjes met een inkomstendenking. Meneer Affelay, is dit winstgevend of is het een social responsibility? De laatste. Het is weer een social responsibility. Meer sociaal, ja. We doen dit niet voor winst. Dus onze business is hotels vol krijgen. En dat doen we ook goed. Dus dit doen we erbij. Als sponsor? Als sponsor, ja. Onze verplichting. Voor het eiland, ja. Voor Curaçao. Als Curaçao bedankt.
Ja. Ik denk dat het goed is. Wat jullie doen. En we krijgen hem alleen niet goedkoper dan dit. Daarvoor zijn we nu al bezig met hotels onderhandelen. En het is die Amerikanen zien echt dollartekens. Ja. Ik denk misschien ook goed om te melden dat FFK samen met Corendon een Blue Wave shop gaat openen in Sambil. Dat is ook social responsibility, dus Corendon verdient daar niks aan. Corendon helpt ons met de organisatie opzetten en de verkoop minus kosten, die komt dan voor FFK. Dus dat is ook een voorbeeld van social responsibility. Daarom zijn we heel blij met deze meneer, want die heeft echt hart en ziel gegeven voor Curaçao en voor het nationale elftal, zodat we dit traject hebben kunnen bekostigen. Anders was het niet mogelijk geweest. En dat is voor wanneer? We proberen het voor de kerst kleiner en dan Nee, dat werden we 13 januari. 13 januari. 13 januari. 13 januari. We hebben die nap-shirts die we met elkaar zien. Ja, we hebben inmiddels alles geregistreerd, dus FFK, Blue Wave, alle merken zijn geregistreerd bij het Bureau Intellectuele Eigendom, ook in Nederland, voor Benelux en China. En we gaan nu mensen aanschrijven die dat doen, want je mag iemands logo niet zomaar commercialiseren zonder toestemming. Dus, ja? Ja, als laatste wil ik zeggen, we hadden één doel. Dat Curaçao, want in Amerika is Curaçao eiland next to Aruba. Ja, en dat hebben we nu veranderd. Daarvoor doen we het allemaal. Nu is Aruba eiland next to Curaçao. Ja. Dat is niet omgedraaid. Ja. Oké. Dank u wel. Dank jullie wel. Ja.